Ja, prima. Wij rijden nu de hoogte van de afrit. Hij gaat naar rechts, oké. Dus ik probeer zo door te komen. Je kan nog wel eens een beetje rustig oprijden. Ja, ik zal me voorgaan. Ja, samen 43-8 voortek gegeven lijkt tot de volgende moeten. Hoi, Plitje Landelijk Eenheid. Goedendag. Heb jij een rijbewijs? Ik heb wel een rijbewijs, ik heb hem niet bij me. Oh, dat is niet best. Dat is niet zo best. ID bij je, of paspoort? Ja, ik heb een cycle, staat in de andere auto. Ja, hij is wel gisteren uit het water gegaan. 4, 6, 5. Eindregistratie 10-7-2019. Oké, okay. Is niet gestolen. Document of kentekenplaat is gestolen? Ja. De kentekenplaten zijn uitgeschreven, die horen niet aan je thuis. Ja, het foto is gesproken voor het thuis, officieel. Hoi. Hij heeft er wat drugs bij. Oh, lekker man. Hoeveel heb je bij? Een zakje wit. Oud staat niemand zijn naam, ze is niet gestolen, maar spookvoertuig. Sinds begin dit jaar. En de kentekenplaten die erop zitten zijn vals. Vals? Ja, die horen niet op dat voertuig thuis, op een ander voertuig thuis. Ze hebben we gezegd dat het is een vervangvoertuig. Ik ga even kijken wat artikel 8 is. Wat is dat er? Wat gaat er in? Ja, hij is positief waarschijnlijk, want hij heeft vandaag nog gebloed. En dan is gewoon artikel 8 wet idee, vals platen, ook al. Je tong uitsteken. Nee, tong uitsteken en ik ga schrapen. Ik heb mond ook nog. Maakt niet uit. Moet je tong uitsteken. Helemaal uitsteken. Verder. En ik ga schrapen een paar keer. Ik zeg dat je bent. Dat komt er sowieso al uit. En daarvoor ben ik ook aangehouden. Hij is positief, man. Okay. Ja, dat weet je. Mag je zo meteen, mag je even de hele auto mag je even leeghalen? Al die zooi die erin zit? Ja, wat heb ik eraan dan? Ja, dat weet ik ook niet. Moet je even met je maatregelen wat je ja, wat jullie maar dat ga je niet meenemen. Mag een takel. Een beslagname voor het genoemde voertuig. Tevens wordt de bestuurder aangehouden voor wet ID artikel 8 en voeren valse platen. Hoi man.